good morning. Bequem, mir nein. Lass mich ein Kappe so. Hand klappt aus. Vab's Geburtstag. Hand mein Vab's Birthday. Man darf machen etwas ein riesiger Surprise. Lass mich zusammenbringen, die größte, schönste, beste Menschen von der ganzen Welt. Man geht sich zusammenbringen, special von mein Vab's Birthday. Ich bin doch in der Kette. Lass mir outreachen zu sagen, sie zusammenbringen, du. Liebe Schmelze. Hey, wake up. It's my wife's birthday. See you 5:30. Okay, next. Shmuley Junge, would you come and make a bracha 5:30 at my wife's birthday? I'm gonna shit in the emoji. Okay, Humble Yassel. Hi, Humble. Please, please, mumble. Happy birthday at my house 5:30. Ooh, okay. MBD. Dan gaan we aanwerfen naar Mike. Kenig. 5:30. Okay, next. Geimo. Bitte Kim van Calamenti zie mijn wab's birthday. Sikke zies. Bye. That's good, active. Please come 5:30 to my house. Okay, that's it. Come on. Next. Call me Schwarz. Kim Haribit. Hashtag Imaniach. Hershey Tischler. Hello from Shomer Shabbos. Please hitch 2 monthsy at 5:30. Nicholas was a big emojis. I got even Billo and Zilpo. What's our number? Elon Musk. My wife's birthday party to the moon. Pom. 3 rakkers. Jaren maar hoe. Birthday, Messibba, today, no jokes. Maandag begrijp ik de tekst aan alle mensen, van een dag mensen eigenlijk, we gaan in die Party City, op aangekondigd, alle mine zaken. Ja, we zijn barely focused. Zo niet maar zoveel mensen. Ja, we gaan actually doen de birthday party te gaan gooien. Warte, ik ga het niet recorden. Maar ik maak een video. Schat, red stiller, red dat trap stiller. Anyway, ik bedoel in absolutely keiner in de song gekomen. Keiner in de song gekomen. Gewoon gegraaid, gewoon gekauft, keiner in de song gekomen. Maar waar gaat het aan de ganzen days? Was was tegen team? Huh? Happy birthday, keiner in de show. Nee, maar ik ben zie. Dacht het even nog. SJ Diamond! SJ Diamond! Zo gaat het geflierd, was een geschreven. Can you come over to my house for reaching out? Check my location as soon as possible. Nou, wat het zegt hier. Maar waar gaat ze gaan zo vrij van hem? Gewoon hem niet zo scan. Happy birthday to you! Ze is, ik heb gebeten naar rüber te brengen een selection van bracelets. En heeft me gebracht een herrliche, scheine, große selection van bracelets. Ja, als dan nog een birthday surprise, hè? Ik ben erstaunt. Oké, Kim dat wegen de video. De lang is nu gewijn. Ooit was die ja, een gift. Die was gegeven van haar vader, van haar schwester. Van die surprise. En dat ze dan endlessly happiness appreciaten. Call hem al. Kim. Gleich door over de number. Call hem al. Varig vergesst, maar ga vrienden kind. Ga verlaufen. Verstell dich schon, das ist von meiner Verse.